Een van de vele spotnamen voor de Tongenaren gebruik was inderdaad de Bottis. Maar die naam werd in feite alleen maar gebruikt door de inwoners van de plattelandsgemeente rondom Tongeren met betrekking tot de Tongenaren. De Tongenaren zelf gebruikten onder elkaar die spotnaam niet. Siroopstokerijen had men in Borgloon en die siroop die had niet alleen plaatselijk belang, die werd door heel Limburg, Kempen, Maasland uitgedragen in streken waar dus geen fruit was. En vandaar dat men van in die tijd de mensen van Borgloon de sirooplekkers is gaan noemen. Dus de likkers, want het is ook lekker om aan te likken. Dat klopt, dat zijn, zoals we in Beelze zeggen, de poutstekers. Dat betekent zoveel als pootstekers. Poot is hetzelfde voor wortel. De meeste gemeenten noemen een wortel trouwens een poot. En om een verklaring te vinden voor de betekenis van die spotnaam moeten we eigenlijk terug tot 1636. Het is een mooie spotnaam in die zin waar dat hij dus niets lelijk heeft in de betekenis van echte spotnaam. Het is eerder, we zullen zeggen, een erenaam die men aan de Genkenaren gaf. Ja. Want de spotnaam van de Genkenaren is heilig. Ondertussen bleven de Dilsenaren met een niet al te fraaie spotnaam opgezadeld. De jonge mannen van Opoeteren waren niet altijd akkoord dat die van Dilsen hun vrouwelijke jeugdgenoten kwamen weghalen. En dat lokte van die van de Kempen tegen de Maaslanders de volgende spotroep uit. Maasland, Vetland, de bedelaren, kom van den dijk.